In deze nieuwe aflevering van de Pokémon Scarlet en Violet, de Teal Mask DLC, gaan we naar het festival van de maskers. En daar zien we opeens deze hele mysterieuze Pokémon. Kan dit de ogre zijn die de boel in het dorp op stelt heeft gezet? Of ligt de waarheid toch anders? Dat gaat opa ons vertellen. Vind je dit een leuke serie en een leuk kanaal? Vergeet dan niet te abonneren en het duimpje omhoog te doen. Het is tijd om naar de parade met de maskers te gaan. En die moet hier ergens boven zitten. We zijn er al eerder geweest. In de vorige aflevering heb je kunnen zien dat ik ook graag een masker wilde, maar die heb ik niet gekregen. Hey, hebben we daar Hoothoot? Jij bent ook nieuw in deze DLC, dus ik wil jou ook gewoon lekker proberen te vangen. Onze favoriete uil in de Pokémon-wereld, denk ik. Wat is jouw favoriete Flying-type Pokémon? Voor mij blijft denk ik wel Pidgeotto. Hey, Hoothoot is ook leuk, man. Maar ik heb Janmega ook nog. Ja, daarboven branden de lichtjes. Daar moet ik zijn. Kijk, hier zijn nou allemaal blije mensen die ook feestje komen vieren. We zijn in Kitakami Hall. Eens even kijken wat hier allemaal gaat gebeuren. Ja, kijk, ik zie allemaal leuke maskertjes. Mensen met maskers. Kraampjes, festiviteiten. Zoals die Duskull, die heeft zo te zien. Heeft hij een ander masker op? Hij ziet er anders uit in ieder geval. Oké, is dit backstage of zo? Achter de schermen. Bij het festival. Wow! Dat is een Pokémon! Ja! Wat loopt die lekker te chillen, joh. Die is die is gewoon super blij. Is dat de ogre met een masker? Ja, kijk, mijn Matties. Nou ja, Matties. Kieran is mijn Mattie. Die heeft in ieder geval wel een maskertje. Ik had nog geen maskertje. Maar hij zegt, dit is pas de eerste dag. Het feest gaat nog wel even door, hoor. En Carmine zegt, ja, je hebt zeker geen grote festivals in Paldea, hè? Ik zeg gewoon niks. Ik heb geen eens zin om met jou te praten. Ze zeggen, het is zeker zo fantastisch dat je nu geen woorden ervoor hebt, hè? Ah, oh, zij is zo sarcastisch. En Kieran die zegt, oh, het is goed, Rick. Negeerde gewoon. Oh, en Carmine die wil even een foto maken. Met mijn rotostick, hè? Heb je zelf geen rotostick? Hier, dan moet ik nog mijn rode stickje gaan uitlenen aan jou ook, zodat jij een foto kan maken. Nou, jongen. Nou, ze vinden het helemaal een leuke festival-vibe. We houden dit festival om de loyale drie te kunnen eren. De helden van Kitakami. De loyale drie. Dat zijn dus de Pokémon die dit land hebben beschermd tegen de ogre. Kijk, Kieran draagt volgens mij het masker van die ogre. Toch? Ik denk het wel. Kieran die zegt, je weet helemaal niks van die ogre, joh. Ah, ik ken de legendes van de Kitakami beter, zegt Carmine. Dus ze beginnen een beetje ruzie te maken, een beetje stoer te doen tegen elkaar. Kieran die zegt maar weer nog een keer sorry. En dan is Carmine ook weer blij. En Carmine noemt Kieran kleine baby. Dat kun je echt niet zeggen, man. Kieran zegt, ah, ze hebben snoepappels, let's go. Ga jij lekker snoepappeltje eten? Ja, dan ga ik eens even koekeloeren of ik ook een maskertje kan scoren. Kan wel schaafijs fixen. Ja, doe maar joh, aardbeien schaafijs, lekker man. Oh, ja, hop, oh, nom nom nom, oh, lekker. Oh, mijn Pokémon vinden dit zo lekker. Ah, nom nom nom, yeah. Dit is zo droog. Je zag wel mijn team goed, dat is wel leuk. Nou, jongens, ik loop maar even door, ik weet niet wat ik moet doen. Ik denk dat ik ergens een masker moet scoren. Oh, ik word geroepen door Kieran. Kieran wil denk ik ook dat ik een appel eet of zo. Oh, hij koopt er ook gewoon twee. Nou, dat is aardig. Yo, dankjewel, maat. Dat vind ik lief van je. Oh, hij rent alweer weg. Hij is alweer door naar de volgende plek. Kieran, waar ben je? Hallo? Maat, ben je hier ergens of wat? Staat hij daar, bij de balie. Wat gaan we doen, maat? Hier kan je het spelletje Ogre Austin spelen. Ja, is goed, man. Ik heb geen idee wat het is, maar let's go. Oh, daar is Carmine ook weer. Carmine moet ook weer stoer doen. Laat maar raden, jij hebt de high score. Ja, het is makkelijk. Ja, zie je? Het is makkelijk. Voor mij. Mijn score was 6390. Zie je? Het is zo voorspelbaar met dit soort mensen. Oh, moet ik racen? Ik moet berries vinden en die moet ik bij de berrytafels brengen. In die ballonnetjes zitten allemaal berries. En je moet de juiste kleur berries bij de juiste tafel brengen. Maar er zijn ook Pokémon die je berries opeten en dan moet je op R drukken. Om ze van die tafels te halen. Oké, nou volgens mij hoeven we niet super veel berries te fixen. Ja hoor, let's go. Wat vlots de top, op, op. Lekker man. Up. Nice. Ik moet rode berries hebben, denk ik. Ik weet niet hoeveel tijd ik heb. Nou, best wel veel zo te zien. Kijk, hier zijn rode berries. Hier zijn blueberries. Nu kunnen we eigenlijk naar die punten toe. Oh, ik kan geen berries meer vasthouden. Maar waar zijn die tafels? Oh, volgens mij zijn de tafels hierachter bij mijn startpunt. Ja, kijk, oké. Hoppakee. Let's go. Ja hoor. Hotsedikadee. Ik leg gewoon alles neer. Hoppadada. Oh, we zijn al klaar. Ik had te veel blijkbaar. Oh, nu gaan we naar stage 2. Oké. Nu moeten we van alles 5. Oké, goed zo. Dan kan ik hier alvast... Ja, ik wou er 5 pakken. Oh, ik heb er ook 5. Oké. Hier 5. Hots, hots, pats, pats, pats. Dan daarachter hebben we 3 blauwe. Moet ik er nog 2 van fixen. Hier hebben we 5 groene. En nog een paar blauwe. Let's go. Ja hoor, let's go easy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ja hoor, ja hoor, let's go. Ah, dit is een leuk spelletje. Dit is een leuk spelletje, jongens. Ja, nou, we zijn al klaar. Yay! We hebben de Munchlax en de Squawford geowned. En een nieuw recordje. Ja, Carmine. We hebben je record verbroken. Kun je stoer doen tegen mij? Ik kon gewoon vanuit Paldea. Ik heb dit spelletje nooit gespeeld. En bam! Ik verbreek gewoon even jouw highscore. Krijg de experience charm. Oké, cool. Ja, Carmine. Nu sta je lekker daar. Ja, je bent verslagen, chick. I wanna have another go. Ze wil nog een keer, maar ze heeft geen zakgeld meer. Ah! En nu vraagt ze aan Kieran of Kieran mij wil verslaan. En Kieran die zegt nee. En Carmine die heeft echt anger issues. Ze wordt gewoon weer boos. Ze moet echt daaraan werken dat ze niet zo snel boos wordt. Kieran zegt ook, ja, ze doet weer vet dramatisch. Maar ik ga wel met haar deal, hoor. Ondertussen mag ik een rondje gaan kijken. En daar is een mysterieus Pokémon die we nog nooit hebben gezien. Met een masker op. Ja, die gaan we even achtervolgen. Die willen we hebben. Ik wil dat ding vangen. Hij ziet er cool uit. Let's go. Ik heb geen idee of we hem ook echt kunnen vangen. Dat is die ogre, hè. Ik denk dat dit de ogre is die gewoon even komt koekeloeren. Hallo. Kom je even lekker hier chillen op dit festival? Je hebt ook een mooi maskertje op, joh. Nou, ziet er niet echt uit als een ogre eigenlijk. We waren naar de ogre aan het zoeken. En toen zagen we volgens mij in de vorige aflevering deze poten van deze Pokémon. Oké, wat gaan we doen? Wat gaan we doen aan deze Pokémon? Kijk, we zijn Matties. Hallo. Vet cool. Pokémon zegt Pom. Een mysterieus kind kijkt naar je van achter dit masker, staat er. Ik vraag gewoon aan deze Pokémon. Vind je dit een leuk festival? Ja, kijk. De Pokémon vindt het helemaal tof. Ponyo! Carmine die komt even aanlopen. Die ziet die Pokémon helemaal niet staan volgens mij. Ze zeggen, je zult het niet geloven. Dit is sick. Kiki kan er niks van dat spelletje wat we net hebben gespeeld. Kijk even hier. Hier staat een... Carmine, hier staat een Pokémon. Ken jij deze Pokémon? Weet jij wie dit is? Ze zegt ook, wie was dat? Ja... Als je even beter oplet. Jongen. Zit je me weer af te leien. Kijk, daar staat hij weer. Bovenaan de trap. De wind raast. Wacht, Rikkertje. Je moet niet alleen wegrennen. Wow, wat is dat? Dat geldt ook voor jou. Je moet niet zomaar wegrennen. Ja, maar deze Pokémon die gaat er wel even vandoor. En? Oh, die dropt zijn masker. Oh, nee. Deze Pokémon is super schattig. Kijk, die sterrenoogjes. We geven het masker aan de Pokémon... terug. Tenminste, als de Pokémon durft te komen. En Carmine zegt, kom terug. De berg die is gevaarlijk. Maar de Pokémon gaat er toch vandoor. Ah, dit was wel leuk. Oh, en dit is de Teal Mask die we nu hebben gevonden. Zo heet de DLC natuurlijk. Oké. Op de Teal Mask staat het patroon van een ogre. Ogrepon heeft deze laten vallen toen hij de trappen oprende. Toen hij wegrende van het gemaskerde festival. Ogrepon heet hij blijkbaar. Carmine denkt nog steeds dat het een kind is. Maar ik denk niet... Dit is geen kind. Dat zag je toch? Dit is toch gewoon een Pokémon? Carmen zegt, wat bedoel je? Wat zeg je? Dat kind dat we net zagen is de berg ingerend. Was dat de ogre? Zeg je me dat dat verhaal waar is? Ik bedoel, ze hebben een masker gedropt, dus dat moet dan... Kieran, je raadt nooit wat er gebeurd is. Dus we hebben een ogre gezien. Misschien was de ogre en misschien hebben we gezien. En misschien had je hier ook willen zijn, want jij bent fan van de ogre. Carmen die zegt, nee, niet vertellen, niet zeggen, nee. Waarom, wat is er? Ja, Carmen die wil denk ik gewoon niet dat we dat laten weten, dat de ogre bestaat en zo. En Kieran denkt dat we grapjes over hem maken, achter zijn rug om. Oh nee, niet boos zijn. Oh nee, natuurlijk doen wij dat niet, joh. Kom op. Carmen zegt, ja, Kiki vindt die ogre helemaal fantastisch. En als hij erachter komt dat wij de ogre voor hem gezien hebben, dan gaat hij zich ongetwijfeld slecht voelen. Of ben ik het nu aan het overdenken? Carmen wil dat we dit geheim houden. Ja, maar Kieran is mijn mattie. En ik wil de ogre zoeken, maar ja, we moeten Kieran vinden. Kieran, waar ben je? We waren geen grapjes aan het maken, maat. Zo, jij hebt ook een cool masker trouwens. Waar ken ik dit van? Lijkt op een Power Ranger. Anyway, we gaan Kieran zoeken. Kieran, je hebt net nog een appel voor mij gekocht. Ik zou geen grapjes over jou maken achter je rug, onvriend. Dit is de volgende dag. En Carmine staat alweer voor de deur. Ze wil even met mij praten. Nee, ik heb nog aan niemand heb ik verteld wat er gisteren gebeurd is met die ogre en zo. Nee hoor. Wow. Doe eens niet zo tense. Doe eens rustig. En Carmine zegt, misschien moeten we naar mijn opa met dat masker wat jij gisteren gevonden hebt. Oké, ja, is goed. Is goed. Ja, ik kom eraan. Joe. Oh, kijk. Nu weet ik waar het me aan deed denken. Dat masker heeft dezelfde haar als dit vrouwtje hier bij het Pokécenter. Ja joh. Soort van Nurse Joy. Maar dan net niet helemaal. Opa, kom eraan met mijn rijden. Oh kijk, ja, ze staan al klaar. Ja hoor. What up, Grandpa? What up, Kieran? Goedemorgen. Oh ja, we moesten nog naar één zo'n bord, hè? Jeetje man, Carmine die zegt weer dat Kieran gewoon even ergens anders naartoe moet gaan. Die is echt overspannen. Die zit echt tegen een burn-out aan, hoor, die meid. Kieran zegt, serieus, is die nu continu bij jou? Dat is zo oneerlijk. Je bent echt een sukkel. En Carmine die zegt, wat noem jij mij een sukkel? En Kieran die rent weg. Nou, zie je? Je moet niet van die geheimpjes hebben voor iedereen. Maar
gewoon eerlijk zeggen wat er aan de gang is. Eerlijkheid duurt echt het langst. En opa zegt ook, doe niet zo onaardig tegen je jongere broer. En Carmine die wordt alweer boos zo te zien. Anyway, ja, maskertje. Opa, kan je me wat vertellen over een maskertje? Hier, dit is mijn hand. Zag je mijn hand? Ik had niks in mijn hand, maar virtueel had ik wel wat in mijn hand. Namelijk de Teal Mask. Carmine begint uit te leggen, we hebben de oker gezien. En die hebt al laten vallen en opa zegt, ik had nooit verwacht dat de ogre nog steeds gewoon zou komen kijken bij het festival. Carmine zegt, wat bedoel je met nog steeds? Ik dacht dat de ogre een vlerk was die de stad heeft aangevallen. Maar is dat wel zo? Is de ogre wel slecht? En opa zegt, ik ga je nu de waarheid vertellen, Carmine. De waarheid wat er gebeurd is met de ogre is andersom. Carmen zegt andersom, wat bedoel je? De ogre die heet dus Ogrepon. En dit is het echte verhaal. Maar dit verhaal mag je nooit vertellen aan de rest van het dorp. Hoezo niet? Het is de waarheid. Wat? Lang, lang geleden was er een man en een ogre en die kwamen naar Kitakami vanaf een ander land. De mensen van het dorp waren bang voor de man en de ogre, omdat ze er zo anders uitzagen. En daarom lieten ze nooit bezoekers van ver weg in de buurt van het dorp. De man en de ogre waren verdrietig dat ze niet welkom waren in het dorp. Maar gelukkig hadden ze elkaar nog. En daarom gingen ze samen naar een rustig plekje in de bergen. Er was één iemand uit het dorp die het een beetje zielig vond. Dat was degene die de maskers maakte in het dorp. Hij heeft verschillende maskers gemaakt voor de man en voor de ogre. De maskers waren super mooi en er zaten allemaal edelstenen in. Edelstenen die de man op andere plekken had verzameld. En doordat ze deze maskers opdeden, konden ze opeens wel naar het dorp. De mensen in het dorp herkenden ze niet. En de man en de ogre die waren super blij. En ze bedankten de maker van de maskers. Ze kwamen ook in het geheim naar het festival. En iedereen had het over hun, omdat ze van die mooie maskers hadden. De geruchten over deze maskers gingen naar allerlei andere landen en regio's. Maar vanuit die nieuwsgierigheid kwamen er ook allerlei andere figuren af op deze maskers. Een groep gierige Pokémon kwam naar het land van Kitakami. Deze Pokémon gingen in het geheim de grot in waar de man en de ogre leefden. En ze probeerden weg te rennen met de maskers. De man was in de grot en hij kon nog net één van de maskers zelf houden. Dat was de Teal Mask. Maar hij was niet sterk genoeg om ze allemaal te beschermen. En de andere Pokémon hebben de andere drie maskers gestolen. De ogre kwam terug in de grot. En zijn thuis was helemaal verwoest. Hij zag alleen nog maar sporen van een gevecht en de Teal Mask. De ogre zette het masker op en hij rende naar het dorp. Eigenlijk omdat hij gewoon zijn vriend zocht. Hij vond de gierige Pokémon die de maskers hadden gestolen en hij versloeg de gierige Pokémon. De dorpelingen die hadden geen idee wat er gebeurde en waarom dit gebeurde. Ze zagen alleen maar een razende ogre en ze waren ontzettend bang. De dorpelingen dachten dat de drie gierige Pokémon hun had beschermd van de ogre. Daarom heten ze nu de loyale drie en ja, ze werden eigenlijk verzorgd en geëerd met zorg. Gewond en zwak ging de ogre terug naar de grot. Helemaal alleen en super verdrietig. En dit is dus het verhaal wat echt waar is. Dus de zaken zijn omgedraaid. Carmine zegt, ja, maar dat is verschrikkelijk. Ogrepon verdiende dat helemaal niet en de loyale drie, dat zijn echt verschrikkelijke Pokémon. Iedereen moet dit horen. En opa zegt, nee, niemand mag dit horen. Je moet het voor jezelf houden. En opa zegt, ja, maar de dorpelingen vereren de grote drie. Hoe zullen ze reageren als ze uitvinden dat het niet de waarheid is waar ze in geloven? En Carmine zegt, nou ja, ze worden waarschijnlijk boos. Opa zegt, ja, inderdaad. Ja, maar ja, als je de waarheid niet kan handelen, dan is het jouw probleem dat je boos wordt. Dan moet je niet de waarheid voor verzwijgen. Opa zegt, toen dit vroeger allemaal gebeurde, toen probeerde onze voorouder, de maskmaker, die wilde eigenlijk gewoon de waarheid vertellen aan iedereen. Maar niemand nam hem serieus. Hij werd vervolgd als een ketter. Wat? Carmine wordt nu echt boos, hè. Die kan hier niet tegen. Die kan niet tegen onrecht. Alleen deze familie kent dus de waarheid. Opa vertelt dat hij het verhaal ook aan Kieran gaat vertellen als de tijd rijp is. Maar tot dan mogen wij er gewoon niet over praten. Nou ja. En mijn masker schijnt een beetje kapot te zijn en opa kan het masker wel maken voor mij. Alsjeblieft, opa, neem het masker maar. Dan kan je hem even fixen. Heeft Kieran alles gehoord? Staat hij daar een beetje af te luisteren? Ja, hé. Hey. Carmine wil Ogrepon opnieuw opzoeken, maar we moeten eerst het masker maken. Ja, en nu moet ik dus Kieran gaan zoeken. Kieran heeft alles gehoord en ik weet de waarheid, maar ik weet weer niet dat hij dat heeft gehoord. Dit gaat super awkward worden. Dat ga je zien in de volgende aflevering. Dus doe even je duimpje omhoog als je dat niet gedaan hebt. En abonneer voor bijna iedere dag Nintendo video's. Ik heb er zin in. Mazzel!